Flauw, nog een tip voor de provinciale verkiezingen van 2019 hier in Nederland. Het eerste grote probleem in Zeeuws-Vlaanderen is het treinstation. Misschien zal u zeggen dat u daar niets mee te maken heeft, maar toch even belangrijk om te melden. Het treinstation van Terneuzen staat nog altijd niet actief. Het geeft een directe verbinding met het station van Gent in België. De pendelaars kunnen niet naar hun werk, moeten de wagen gebruiken, moeten de fiets gebruiken. Zet alstublieft dat treinstation actief. En het tweede onderwerp, het openbaar vervoer in Zeeuws-Vlaanderen, is veel te duur. Voor een abonnement Zeeland betaal je €2660 voor een kleine regio met de bus. U kan hier zien, hier op deze video, dat de bus vaak volledig leeg is, terwijl dat de pendelaars hun fiets moeten gebruiken om naar hun werk te gaan. Waarom is die vaak leeg? Omdat het veel te duur is. In België betaalt men €314 per jaar voor de lijn. In Luxemburg is het gratis. Dus zorg dat er voldoende bijdrage is tot de busmaatschappij. Dat wij tarieven hebben zoals in België en niet hoeven in de regen en wind te fietsen tot onze bestemming. Dat de bus kan genomen worden door iedereen en dat er ook busvervoer is na 18 uur 's avonds en in het weekend. Er is nog altijd geen bustransport naar de winkelcentrum van Hulst en ook niet naar het winkelcentrum van Terneuzen. Er is nog steeds geen toegang tot het winkelcentrum van Terneuzen. Minder validen kunnen er niet geraken, mensen die slecht te been zijn. De bus mag er niet komen, de haltetaxi mag er niet komen. Mensen met kinderwagens kunnen zich niet verplaatsen met een openbaar vervoer. De reden daarvan is, men is vergeten een bushalte te plaatsen, dus er komt ook geen haltetaxi. Dezelfde haltetaxi, als je dus die opbelt, die willen hier niet komen, maar ze zeggen er is geen bushalte, dus wij komen hier niet. En het is ook ongelooflijk dat er geen medeleven is met de bevolking. Als je nu hier ziet te Terneuzen, er zijn zoveel mensen die graag zouden hebben dat er hier een bus komt. Een transportvoorziening is, maar het komt er absoluut niet. In Hulst is hetzelfde verhaal. In Hulst, de zaterdag, de zondag, moet je ook meer dan een half uur te voet om tot de winkel te komen. Bijvoorbeeld de Albert Geijn, doe je aankopen, moet je terug een half uur. Het is ook een unieke politiek hier in Zeeuws-Vlaanderen, want als je dat ziet in Frankrijk, Duitsland, België, zover is het ook nog niet dat men weigert van een bushalte te zetten of weigert van haltetaxis te laten komen tot hier. Zover is het nog niet gevorderd, maar hier is het echt uniek. Dat mobiliteitsbeleid, daar wenst men niets voor te doen. Dat is het ergste van al. Je ziet ook de luchtverontreiniging is slechter en slechter. Iedereen moet zijn wagen gebruiken. Of de fiets, je hebt geen andere alternatief. Even een beeld, je ziet Quantum, Big Bazaar, Agrimarkt, Jysk, Action, Aldi. En dus ook die Aldi is een zeer grote Aldi, dat is een vernieuwde Aldi. Een Aldi die verhuisd is naar hier. Maar de logica blijft hem er niet bij dat er geen transport is. Je ziet hier nog op de parking, waar dus de Aldi, de Action en al die andere winkels gelegen zijn. Geen mogelijkheid voor mensen die slecht te been zijn, minder valide mensen, mensen die problemen hebben met het zicht en zo verder, om hier te komen met het openbaar vervoer. Er is er niet aan gedacht geweest, maar het ergste van alles is dat er ook geen aanpassing komt. Er komt absoluut geen aanpassing om de mensen tot hier te kunnen laten komen. Terwijl dat er genoeg plaats is om hier een bushalte te zetten, om hier een plaats te voorzien voor haltetaxis. Het kan overal. Men doet er niets aan. Dat is ook wel iets uniek hier in Zeeuws-Vlaanderen, dat er geen aanpassing komt
tot van het mobiliteitsbeleid. Ze willen geen aanpassingen voor de inwoners dat ze naar de winkel kunnen. Ze willen geen aanpassingen doen dat de mensen verbinding hebben met België. Dus dat is uniek het Zeeuws-Vlaamse beleid.